De afgelopen weken hebben wij met de sectie Nederlands best veel gedichten voorgedragen. En in veel van die gedichten zat iets van positiviteit, hoop of troost. En dat is natuurlijk heel erg prettig en heel erg goed. Maar soms is een klein tikkeltje cynisme ook wel lekker. En ik ben op zoek gegaan naar een tekst waarin dat wordt gecombineerd, dat cynisme met dat positivisme. En dat is me gelukt. Ik heb een tekst gevonden. Het is geschreven door Jeroen van Merwijk. En het is eigenlijk een lied van origine. En hij draagt dat ook voor in de voorstelling Als we zo vrij mogen zijn, die hij samen met Harry Jekkers schreef. En die is dan weer bekend van onder andere Uit Den Haag en De Man in de Wolken. De linkjes naar het originele fragment en de hele voorstelling die staan in de beschrijving. Dus na dit gedicht kun je lekker doorklikken en verder kijken en luisteren. Een echte aanrader. Het gedicht dat ik voordraag is dus van origine een lied en het heet Positief Lied. O, wat gaat alles toch geweldig. O, wat gaat altijd alles goed. Een geldig plaatsbewijs is vaak een heel uur geldig. En wat prettig dat de deurknop van de deur het altijd doet. Daarom zeg ik, wat gaat alles toch geweldig. Wat gaat alles altijd overal met alles even goed. Het ene gaat nog beter dan het ander. Terwijl dat ander vaak ook al geweldig gaat. Oh, die verbrandt goed na, zeg, die naverbrander. Dat geeft goed antwoord, zo'n antwoordapparaat. En wat een gele kop, die gele kopsalamander. En vind jij dat ook zo leuk, dat lopen door zo'n straat? Alles op de aarde gaat fantastisch. Alles in het leven loopt perfect. Elastiek is helemaal elastisch. Het geeft een heel stuk mee wanneer je eraan trekt. Nee, ik vind het allemaal reusachtig. Soms wordt bijvoorbeeld ergens iets gebouwd. In de bergen is het dikwijls bergachtig. En 7 jaar is voor een hond toch niet echt oud. Eet je minder? Ga je minder wegen? Of iemand is bijvoorbeeld dol op jam? Of je komt bijvoorbeeld ergens iemand tegen? Of iemand heeft een leuke, sympathieke stem? Nee, dat zijn allemaal toch leuke dingen. Soms ben je in het buitenland geweest. Kijk, daar heet plotseling zomaar weer iemand Inge. Of iemand heeft weer ergens een of ander beest. Als ik dat hoor of zie, kan ik wel zingen. Dan denk ik, ja, het leven. Dan denk ik, ja, het leven is. Dan denk ik, ja, het leven is een feest.